van de Red Hat Society. Wat is het dan, de Red Hat Society? Nou, dat is ooit begonnen met Sue Ellen in Amerika. En toen ze 50 waren, toen had ze zichzelf een rede hoed gekocht. En alle vriendinnen die 50 werden, die had zeker een rede hoed doen. En ze is een club ontstaan. En nou, dat is steeds uitbreid. En nu zijn al dit soort verhalen voor de hele wereld. Aha, wat is dan een bedoeling? Nou, wij doen leuke dingen. Leuk, lol, pret. Wat maar bedenken kerst. Aha. En wat zit er vanmiddag op het programma? Om 12 uur stappen we op een praam. Oké. En dan gaan we terug Lauwert. Oké. En dan daarna gaan we nog even hier naar Fellini. Oh. Even wat drinken, kletsen. Dus gezellig. We doen gewoon gezellige dingen. Het wordt een dolle midje. Ja, het wordt echt een dolle midje. Wat heb je ook voor wonderlijke paraplu? Ja, het is geen wonderlijke paraplu. Oh. Dit is een joffersaccessoire. Ja, De dames met de rode hoedjes. Het helpt natuurlijk niet voor de regen, maar wel voor de gein. Voor de gein? Ja, je moet alles uit de kast trekken, toch? Het Dan krijg ik al een hoedje op dus. Dolle pret. Ja. Hey. Mag ik nou mee? Ja, Hé Johan, kijk eens jongen, dit gaat helemaal gebeuren. Groeten, hè, emotioneel. Met de hoedjes, ja. Ja, leuk. Nou, wacht even, Johan krijgt ik hier. Oh, nou, dan moet ik gewoon naar beneden staan. Ben je mooi Friezen? Ja? Oh, dan kunnen we echt Fries praten. Nou, kom maar mooi bij het trapje. Zullen we even zien. Ik ben Johan en ik ga iets vertellen over onze hele mooie stad. Voor nageslacht? Ja, is toch leuk? Eventjes vanavond allemaal nog nagenieten. Ja. Hoe mooi we er weer uitzien. Leuk. Wij doen dingen die alleen nog net waar zoest. En dat maakt het zo leuk. Alleen nog het verkleden nou. Alleen nog het verklaaien is al leuk. Want je bent er de hele tijd mee bezig. Dan wordt ze zo mooi mogelijk uitzien. Ja, dan is alleen nog net iets aan praat varen. Maar bij de hele club, dan is het gezellig, dan is het leuk, dan is het een dagje uit. Dat maakt het hele joffers gebeuren zo leuk, dat ze het samen doen.